één huishoudelijke mededeling. We hebben namelijk, we hebben vandaag een onderzoekje gedaan. En we hebben het prijspeil van de kaartjes van vanavond vergeleken met bijvoorbeeld Carré, De Lamar, noem het maar op. En we zijn erachter gekomen dat zeg maar, deze acht tafels, die moeten straks even twee keer zoveel komen betalen. Sorry. Mag ik jullie aandacht voor? Wat ben je eigenlijk? David Ent, daar is de dame. Onze eminente aanvoerder. Wat een mooie dag. Kampioenen. Ze rennen, ze vliegen. Ze springen in het kolkende, zwelgende niet. Ze springen, ze dansen, ze wankelen. Ze zweven, vol ongeloof. Al kan het niet anders dan waar zijn. Ze schreeuwen, ze gillen. Ze krijzen, ze brullen, ze klampen. Emoties zoeken een onvindbare uitweg. Want er is geen uitweg in de zoele, Weense nacht. Hallucinerend geluk berooft in ieder van het verstand. Verstand speelt geen rol meer. Er is alleen maar het centrifugerende voelen, half weten, beleven, onderdompelen. Rood-witte massa. Zinsbegoocheling. Wonder. Alles wat er in het leven min of meer toe doet, wordt bedolven onder de overstroming van het hart. Een nooit eerder ervaren gevoel. Om ons heen. Supporters die ook niet weten, die zeker weten of dit allemaal waar is, dat Ajax echt de Champions League, de Europa Cup, heeft gewonnen. Dat hij, die daar, die prachtige jongen uit Amsterdam-Noord, het winnende doelpunt heeft gemaakt. Het doelpunt, dat telt. Dat niet als gevreesd, verwacht bijna. Als in een nachtmerrie door een arbiter werd ontkracht, maar werd toegekend. Echt waar, echt waar. Geluk gewikkeld in verbijstering. Een geluk zo wild, zo vol van oer. Er is geen besef van de waarde. Dat komt 20 jaar later wel. Nu centrifugeert blijdschap en zoeken de ogen naar het spiegelende zilver van de bokaal. Die bolle sarcofaag. De heiligste aller gralen. Van ons, van iedereen die ons is. Het rennen, het vliegen, het krijsen, sprinten. Het schreeuwen, brullen, krijsen. Het springen, krijsen, klampen. Lillen, als tot rust komende lava aan de voet van het erepodium. Hortend, stollend en klonterend. En zo nu en dan weer even oprispend in de nerveuze afwachting van het moment. Onomkeerbaar, onherroepelijk, echt waar. Danny, til die cup omhoog. Hij is van ons!